Wij staan voor het vechthuis om zo meteen verslag uit te brengen van het seniorenmatinee. We weten nog niet precies wat er gaat gebeuren, maar één ding is zeker. Henk Kamphuis gaat vandaag optreden. We gaan nu de Groene Zaal binnen. Dus ik wens jullie in ieder geval een hele fijne middag. We kunnen lekker dansen. Dus ik ga een paar liedjes voor jullie zingen. We hebben een loterijtje. Maar dat heeft hij allemaal gezegd. Hè? Het hele leven lang bij jou wil zijn. Mijn hart gaat slaan omhoog als jij je aankijkt. Door die ogen. Meneer, wat is de reden dat u hier komt? Nou, ik heb namelijk de afgelopen tijd carnaval gevierd. En ik wilde toch weer gewoon ook overal gezellig naartoe. Want 3 jaar geleden is mijn vrouw overleden. En die had nooit gewild dat ik dat zou laten. Dus ik ga overal een klein beetje mijn ontspanning zoeken. Dus ja, in huis zitten, dat is ook niks voor een alleenstaande. Ik zit hier in de kom en jij bent jij. Komen hier alleen ras-echte ondiepers? Nee, eigenlijk zeker vanuit heel Utrecht. En met name een aantal organisatoren van bijeenkomsten in bejaardenhuizen hebben al aangegeven dat ze dit een enorm leuk initiatief vinden en gaan erin meewerken. Dus ja, wij verwachten eigenlijk vanuit heel Utrecht mensen hier naartoe komen. De bedoeling is dat we elke maand wat andere dingen gaan doen en wat variatie erin brengen en met name ook wat andere zangers ten toneel laten verschijnen. Dus ja, dat moet toch elke keer weer een verrassing worden. Gaat het goed hier met dansen? Het gaat prima. Heeft het ook naar uw zin? Heeft u het ook naar de zin? Ja, hartstikke leuk, lekker jochie. Ah. Ik vind het ontzettend gezellig, ze moeten er gewoon mee doorgaan. Bent u nog van plan om hier vaker te komen? Jazeker, als het kan wel, ja. Dus het is één keer in de einde van de maand. En ook eventueel weer met een kennis of iets dergelijks. En een beetje kijken of het allemaal onder elkaar gezellig is. Dat is ook belangrijk natuurlijk. Komen hier ook veel mensen die wat zoeken? Gewoon een relatie of wat anders? Nou, echt voor relatie denk ik niet, maar wel voor gezelligheid zeker. Een ontmoetingsplek voor de senioren in Utrecht die gezellig met elkaar een leuke middag hebben, zeker. Ja. Alsjeblieft. Dat vind ik leuk. Nummer 911. Een flesje wijn? Ja. Nee, dat is voor het eerst dat we komen. En u had al in ieder geval een prijs gewonnen? Ja, ja, ja. Nou, misschien heeft u nog geluk nummer 919, dus wellicht dat u nog een prijs valt. Nou ja, goed. Ik geef vaak ook heel veel prijzen die ik thuis heb staan. Die ik al een keer gewonnen heb en nooit aangebroken. Die doe ik dan weer eens een keer extra in de verloting. Dat is toch wel leuk. Ik bedoel, en meestal, stel dat ik er nu wat opvalt, dan lag gewoon nog een rondje extra draaien. Hebben de mensen dan weer. Geef ik er weer gewoon weg. Ik vind het gewoon leuk om Nederlandstalig te zingen, dus... Ja, sowieso een Nederlands liedje. Ja, ik probeer een beetje de mensen te bekijken in de zaal. Van, nou, ik denk dat ze dat leuk vinden. Maar ja, echte levensliedjes, die slaan wel aan. Vooral bij dit soort mensen. Dus het is ook leuk om te zingen dan als de mensen genieten. Daar zit bij ontvangen met koffie en gebak. Daar wordt 's middags een aantal keren met hapjes rondgegaan, lekker eten. En de artiesten zitten erbij. Dus eigenlijk een hele gezellige middag voor €15. En wil je daar nog wat bij drinken, dan is dat voor ons ook weer leuk. Dus nu zijn we met een klein groepje. Daar ben ik eigenlijk wel blij mee, want ik ga liever van klein naar groot. Zodat de mensen over elkaar kunnen gaan praten. Dit is geweldig. Dus dit gaat, als het mee zit, als het aan ons ligt, gewoon iedere maand gebeuren. Lekkere seniorenmiddag, ouderwets. Ik kom nou elke maand, ja. Bent u van plan om vaker te komen nu? Ja, denk het wel. Het is wel gezellig. Hoe meer prijs, hoe meer vreugde. Nee. Het gaat gewoon om de gezelligheid, toch? Veel plezier nog. Ja, dank u wel. En denk om die prette ogen van je. Ja, ja, dat komt wel goed. Ja.